Pauw Educatiepaviljoen van start. Blaasmuziekconcert in Leunen. Het is vandaag 4 september. Dit is het PLMA-journaal. In het Oderpark in Venray is woensdag de officiële starthandeling verricht voor de bouw van een educatiepaviljoen naast het zo bekende theehuis. Gedeputeerde Patrick van der Broek had de eer om de eerste schop in de grond te zetten. Zowel gedeputeerde Patrick van der Broek als ook wethouder Lucien Peters beklommen woensdag de laadschop om de symbolische start van de uitbreiding van het theehuis in het Oderpark een officieel tintje te geven. Het welbekende theehuis wordt dus binnenkort uitgebreid met een zogenaamd educatiepaviljoen. En dat schijnt noodzakelijk te zijn. Dat is noodzakelijk omdat wij, als je met kunst bezig bent, maar ook met cultuur hoor, we hebben hier concerten, literair café, is het heel belangrijk om ouderen en jongeren daarin mee te nemen voor educatie. Want wat zit er achter een expositie? Wat zit er achter bepaalde kunstuitingen? En dat bevordert de creativiteit en de vindingrijkheid van mensen. En daar hebben we speciale programma's voor. Maar dan moet je wel faciliteiten hebben. En als wij hier aanvullend een gebouw hebben die we helemaal kunnen inrichten op het gebied van educatie en talentontwikkeling, dan kunnen we dit soort programma's ook professioneel gaan uitvoeren. Het huidige gebouw is dus te klein. Maar echt groot wordt het nieuwe deel nou ook weer niet. Die uitbreiding houdt in dat er een gebouw van ongeveer 100 vierkante meter bij het bestaande paviljoen wordt gebouwd. Die wordt middels een glazen sluis aan het paviljoen verbonden. En binnen dat gebouw van 100 vierkante meter komt in feite een soort onderwijsopstelling, een soort schoolbankenopstelling met beamer, onderwijsfaciliteiten, maar ook met watervoorziening, wastafels en opbergruimte om eventueel ook met daadwerkelijke materialen iets in kunst te kunnen doen. Daar komen natuurlijk allerlei spannende voorzieningen in. Dat als de mensen binnenkomen, dat ze ook echt geconfronteerd worden met het spannende van beeldende kunst. Kunst en jeugd nemen dus een belangrijke plaats in. En dat is een van de redenen dat Kiwanis Club Venray aan het project deelneemt. Ja, wij hebben een bijdrage kunnen leveren om in ieder geval dat ook bouwkundig mogelijk te maken. En wat we gezien hebben, de mensen uit Venray die hier wel eens komen, die zullen dat ook zien. Het is echt behelpen met de ruimte. En als je dat wat beter neer wil zeggen, zeker voor kinderen, dan moet je zorgen voor een stukje ruimte. En daar hebben wij een bijdrage aan geleverd. Maar niet alleen de Kiwanis Club levert een bijdrage. Wat altijd het vermelden waard is bij deze instelling hier bij het Oderpark, maar ook bij alle andere instellingen, is dat er weer ontzettend veel vrijwilligers en ook bedrijven op een grotendeels belangeloze schaal zich inzetten voor zo'n project. Maar hoe dat project, dat gebouw eruit komt te zien, blijft nog even een stuk verbeelding. Ja, ik denk dat de mensen gewoon maar eens even een kijkje moeten komen nemen. Wij verwachten rond december van dit jaar het gebouw te kunnen gaan opleveren. Het wordt een heel bijzonder gebouw. Een mooie antraciete massa, volledig bekleed met dakleien. Met een heel groot kozijn aan de zijgevel met uitzicht op de geknakte kruizen. Bekend kunstwerk wat hier in het Oderpark staat. Dat is een kunstwerk wat jarenlang op het andere terrein heeft gestaan hier in Venray. Ik denk dat de meeste Venraynaren dat wel kennen. Het wordt een heel bijzondere compositie zeg maar, hier in het park. Zeker de moeite waard om vanaf december te komen bezoeken. Voor de 4e keer organiseert Rob Claessens een middag vol met volksmuziek. Zondag staat onder de titel Rob's Blaasmuziek in Herfst op het programma. Na het succes van de uitverkochte blaasmuziekconcertavond in augustus presenteert Rob Claessens van Volksmuziek met Spoen op zondagmiddag 6 september zijn Rob's Blaasmuziek in Herfst. Een drieluik met bijzondere blaasorkesten. Dit soort concerten organiseer ik omdat het ter promotie van de volksmuziek is en in de breedste zin van het woord in het verlengde van het radioprogramma van Omroep Venray. Voor deze middag heeft Rob weer enkele leuke namen weten te strikken om er aanstaande zondag weer een leuke middag van te gaan maken. Er zullen een drietal orkesten optreden. De Izetalen muzikanten uit Renen, Stolz oder Holz, een orkest uit Zuid-Limburg en uit onze eigen regio Freundenecho uit Overloon. Waar vindt dit plaats? Het vindt allemaal plaats in het multifunctioneel centrum De Bank in Leunen. En dat is een mooie gelegenheid om kennis te maken met dit mooie multifunctioneel centrum in Leunen. Is het voor iedereen toegankelijk? Iedereen mag komen genieten van deze 3 orkesten. De entree is €5.
En dan kunt u gewoon een hele middag genieten van de mooie volksmuziek in de breedste zin van het woord, de blaasmuziek. Rob kijkt alweer vooruit richting de lente, want hij is alweer druk bezig met de volgende editie. Er komt zeker een 5e keer. Het feest is ontstaan, Rob's Blaasmuziek, in herfst en frühling in Meerslo. Daar zal het voorjaar gaan plaatsvinden in het voorjaar van 2016 met 3 orkesten, Musicjanka, Blech Bizar en de Dergelender muzikanten uit Stein. Diverse namen hebben al mogen optreden tijdens de Volksmuziek met Schwung concerten. Toch heeft Rob nog wel een wens. Dat is een trompet voor virtuoos Vlado Koempan. Daar kunnen we alleen maar van dromen. Dan laat ik graag een andere orkest naar Nederland toe komen. Wederom misschien een Oostenrijks orkest. Want de Oostenrijkse orkesten zijn net zo goed als die Tsjechen. Naast het organiseren van concerten en zijn radioprogramma is hij zelf ook een grote fan van de muziek. Dat geeft me gewoon de passie naar de evenementen toe gaan en de promotie geven van als je mij een cd ter beschikking stelt, dan wordt het op de radio gebruikt. En wie weet komt er wel een optreden aan, hangt er een optreden aan vast of wat dan ook, wat meer. Dat wil zeggen dat er gewoon animo voor is om de promotie van die volksmuziek in leven te houden. En het geluk is dat we in Venray zo'n gelegenheid hebben gekregen bij Omroep Venray. En daar is heel Nederland, maar eigenlijk de hele wereld trots op dat er in Nederland een x-aantal promotors zijn van die mooie volksmuziek, de blaasmuziek. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande zaterdag om 7 uur is op Pelemaas TV een nieuwe uitzending te zien van het programma Venray van Toen. Dinsdag is het volgende journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Zaterdagochtend is het vrijwel overal droog. In de loop van de middag en avond is het half tot zwaar bewolkt. Er vallen buien waarbij het 's middags slechts 13 à 14 graden is. Alleen tijdens droge perioden en enkele opklaringen wordt het hooguit 16 à 17 graden. Zondag is het met maxima van slechts 16 graden ook koel weer. Er zijn droge perioden en perioden met lichte regen of motregen. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.